dacht ik van het is best wel zielig en zo. Maar hij kent bijna niks meer. Maar nou denk ik echt van hij kent heel volle dingen nog gewoon. Omdraaien en schieten. Omdraaien en schieten. Goed zo. Rob, ja, die had zo'n ongeluk gehad op zijn zanden en die weer toen, maar zijn voet in zo'n, ja, zijn voet die gewoon verprutseld of zo. Is versnipperd, is zijn botten versnipperd en toen is zijn voet hier eruit hellen. Rob is heel goed in rolstoelbasketbal en nou jouw les daarom. Je duim op je band en de rest van je hand om je hoepel. Kijk, je kan makkelijker rijden en je hebt veel meer controle. Zodra je je wiel beetpakt, sta je stil en draait je stoel ook om. Ja, zie. Ik hoef helemaal niks te doen, hè. Ik hoef helemaal niks te doen. Pak mijn wiel beet en hup, daar gaat die stoel. We beginnen maar meestal in de klasse. En dan hebben we theorie. Dan vertel ik hoe het is om te leven met een handicap. En dan daarna gaan we het gymnastieklokaal in of sporthal in. En dan laten we zien rieden. En ja, ik sluit eigenlijk altijd oude met een partijvorm in het rolstoelbasketbal, omdat dat toch mijn passie ligt. Ik vind het belangrijk dat ze weten wat het is. En dat het net iets raars is. Dat het eigenlijk zo'n heel normaal iets is. Dan gaan we weer tot aan de middellijn. Gaan we achteruit naartoe, draaien we en gaan we achteruit terug. Dan vanaf je borst, naar de grond. Het is zijn voeten kon je hem zien lid. Ja. Wat vond je hem ervan? Ja, het is zeker wel, ja, heel raar. Ja, hij alleen aan zijn knibbel en zijn bovenbeen dus. En dan wordt het maar eens de zakken gewoon en ik doe maar eens mijn prothese om. Dus dat is ja, voor mij automatisme worden. Steen er ik net mee bestil. Je het gewoon vanzelf. En ik koer er altijd alles mee. Ja, hij altijd alles doen. Ik heb altijd alles doen en ik heb altijd keerst. Voetbal mocht in die tijd net. Het is in het gewoon, maar toen dat tijd net. Toen ik jong was, want dat was te gevaarlijk met een prothese. Maar koer, hudraven, alles weer mogelijk. Alleen ik heb een fjouwer Jelien. Ik heb na een gemaakt gewoon. Ben ik weer op mijn prothese te longen gekomen en ja, vanaf die tijd heb ik zo volle pijn dat ik eigenlijk niks meer kan. Ik kan wel rennen, maar net groot eind meer. Ja, ik kan nou ja, sinds ik een nieuwe prothese heb, kan ik een 12 tot 300 meter rennen. Rijden maar! Meestal is hij gewoon op futten. Ja, ik zit op voetbal, dus ik sta gewoon te voetballen dan. En nu zit hij een keer in een rolstoel. Sommige mensen die hebben gewoon nog een gewone voeten en die zijn lang en die kunnen er gewoon bij springen. Maar met dit kan dat niet. Hey jongens, is Rob zielig? Nee. Ja, Bietje, ik vind het wel zielig dat hij op zijn 7 in zo'n maaimachine kwam. Dat vond ik wel zielig. Ik vind het ook knap dat hij dit gewoon heel makkelijk kan. Het is vooral heel moeilijk om Rob erbij te houden. Hij gaat zo met een rolstoel, hij peest ons er allemaal uit en dan gooit hij hem met één hand en met 2 vingers in de neus gooit hij hem er zo in. Kom dan, wat ben je nou? Wow! Wow!